open. Kijk nou nog. Wat is dat voor ballon? Zo, wil jij die even voor mij vasthouden? Wat doe je nou? Wat doe je nou? Ik heb even voor jullie allemaal een mededeling. U ziet daar in het zand staat een mooie oude trekker. We hebben black and white BMW foto's ook vanmiddag aanwezig. Jullie mogen de kinderen op de trekker zetten. Hij gaat er een mooie foto van maken. En ik denk dat je die terug kunnen vinden op de Tante Vroeg site. Ja, en als jullie die dan leuk vinden, ja, vind ik er niks aan. Nee, grapje. Ik ga het woord even geven aan Bianca. Hartelijk welkom allemaal op mijn 10-jarig jubileum van Tante Vroes. Zonder de gastouders en jullie als ouders had ik die 10 jaar nooit gehaald. Dus hartelijk dank daarvoor. Ik ben super blij dat jullie hier ook zijn en dat ik dit ook met jullie mag vieren. Daarom heb ik ook taart laten maken. De taart is bij Tisa's gemaakt, maar het is geen echte taart. Want deze taart kan ik gewoon ieder jaar hier weer naar het feest meenemen. Maar wat er wel echt is, dat zijn de kleine tompoesjes voor iedereen die er is. En daarnaast heb ik ook nog Geertina van Dance & Looks, want de clown vertelde net al wat over BMW-foto's. Maar Geertina van Dance & Looks is ook aanwezig en dan kun je de kinderen, die kunnen zich daar laten sminken. En voor de rest allerlei spelletjes. De koffie staat daarvoor aan. Als het goed is doet het springkussen het straks ook. Die zit dan daar op de speeltuin. Ja, en ik kan dan een heel lang verhaal maken, maar dat wil ik eigenlijk niet. Ik wil graag eigenlijk met jullie samen aan het gebak beginnen. Dus ik nodig jullie van harte uit. Nee, want we gaan met alle kinderen aftellen. En als we dan bij 0 zijn, dan mogen we naar de gebak. Zullen we dat afspreken? Nou, dan komt hij met z'n allen, hè? Dankjewel, Bert. 5, 4, 3, 2, 1. Afvallen! Moeten we hier nog botjes onder doen of zeg je van nou, dat is gewoon op je vinger en servetten pakken? Servetje, heb je servetten? Ja, boven. Zou ik het zo doen? Ik heb dat overal, of dat geef ik gewoon door. Ik loop zelf ook rond en dan vertel ik de mensen wat er een beetje te doen is. Je kunt het met de foto. Ja, dat is een neppet, hè? Dit is een neppet? Ja, dus ze heeft gewoon echte verf en zo gebruikt. Ja. Zodat ik hem gewoon iedere keer weer kan. Zijn nou, Rianne? Ja hoor. Wat anders dan toen in het allereerste begin. Deze kant. Ja, hand naar beneden. Hand aan stuur. Leuk dat je bent. Ja. Hoi, kom aan de kant. Hallo. Hi. Dit wordt Hello Kitty. Ze heeft alvast een strikje. Oh my god! Dat zit mij aan. Lekker wel. Wacht even.
Kom maar.